Ze wilden per se mee. En dat was goed, als ze de pils gerustig op zou drinken. Anders moest ze veel te snel naar de wc. En met de rolstoel door de mensen? Nee, dat ging niet zo vlug. Voordat ze heen en weer zou zijn, kon ze meteen weer terug. Maar zuinig dronk ze van haar glas. En ze zwaaide als een koningin. Zij, halfweg de 80. En ik zo'n 40 jaar naar het begin. Dat is kiepenvuil. Dat is emotie. Hoe zo'n ouwetje geniet. Ik ben er volgend jaar weer bij. En zij hoogstwaarschijnlijk niet. Oh, kiepenvuil. En ze zat er niet. Nee, ze zat er niet. Dit is natuurlijk niet bijzonder, hè? Nee. Ik had wel gedichtjes kunnen schrijven, maar ik heb ze eigenlijk geen van allen verzonnen. Ik heb ze gewoon... Het was gewoon zo. Alle dingen die ik heb opgeschreven, die waren gewoon zo. En het ene is een beetje leuker en het andere is een beetje emotioneler. Nou is net een naam van mijn man al een paar keer genoemd. En er wordt gezegd dat hij buiten loopt, maar... Ik weet het nog zo nauw niet. Ja, ik heb ooit gedacht, hij is de prins op witte paard. Toen was hij een wit paard. En dacht ik, ach, zonder paard gaat ook wel. Maar hij is wel. Hij is wel, zeg maar. En op een gegeven moment denk je van, als jij ooit bij me weghaalt, nou, dan weet ik zeker dat ik jank. Ja. Ik mis dan zelfs het snurken. In bed en op de bank. Ik mis het luisterend oor. Waar jij nooit voor me had. En ik mis de rode rozen. Ik mis de complimentjes. Die ga je nooit gewoon verzinnen. En als je ze verzon, dan gaan ze samen mijn vriendinnen. Dat is wel leuk. Ik mis dat ik ook kwijtraak. Soms laat mijn carnaval. En ik mis dat ik alleen nog naar huis loop en denk, waar ben je toch een kwal? Maar ja, ik heb lief bij mij, dus ik hoef niks te missen. En met jou blijf ook die kleine huizen missen.